naar een school van ons in Stadsdeel Eskamp zouden willen brengen. Op basis van dat gegeven zijn wij van mening dat we binnen 5 jaar die 333 leerlingen daar zullen hebben. Ook omdat we ook nog een eigen onderzoek gedaan hebben. We hebben via internet en via een kaartenactie hebben we ook nog zelf een onderzoekje gedaan. En daarmee hebben we al via die kaartenactie hebben we al 500 kinderen aangemeld gekregen. We hebben dus concreet 500 kinderen via die kaartenactie aangemeld gekregen. Dus wij zijn er ook van overtuigd dat dat gaat lukken binnen 5 jaar, die 333. Nou, op basis van die gegevens hebben we dus in januari hebben we een aanvraag neergelegd bij de gemeente voor een tweede school in Eskamp van Unizemeren. En met allerlei documenten hebben we dat ondersteund. En die aanvraag is in behandeling genomen. In formele zin voldeed die aanvraag aan alle voorwaarden. Ook omdat we zeg maar ambtelijk al gepeild hadden, zowel op gemeentelijk niveau als op ministerieel niveau, dat de aanvraag in behandeling genomen zou worden. Maar wat blijkt nu, nadat de zaak goed bekeken is door de gemeente, dat de gemeente gezegd heeft, hé, er is toch iets vreemds aan de hand. Je hebt hier in Stadsdeel Centrum heb je 4,8% in huis van de potentiële kinderen die jouw school zouden kunnen bezoeken. En in een ander gebied waar je nog geen school hebt, meet je al 11% wat je school zou willen bezoeken. Dus je onderzoek klopt niet. Ja, maar dat is door u niet gebeurd, toch? Nou, onze opmerking, we hebben een aantal opmerkingen daarbij. Ja. Op de eerste plaats hebben we natuurlijk beperkte ruimte, hier zo. We kunnen niet meer kinderen nu hebben. We zitten vol. We hebben nu in deze zomervakantie gaan we nog een aantal dingen doen. We gaan bijvoorbeeld de leskeuken die hebben we in de dependance, die gaan we verbouwen, ook tot klaslokaal. Dus verder kunnen we niet groeien op dit moment. Dus dat we hier maar, ik vind het niet maar, want we zijn inmiddels de op één na grootste school van het Stadsdeel Centrum. Dus we zijn zeg maar de op één na grootste school, dus het is geen kleine school. Maar we kunnen op dit moment niet verder groeien in fysieke zin. We hebben niet meer lokalen. Dus die opmerking van, hé, het klopt niet, want daar meet je 11% en hier heb je maar 4,8%. Die vergelijking gaat niet op. Een tweede opmerking is dat we in de aanvraag ook aangegeven hebben waar we naartoe zouden willen. In Stadsdeel Eskamp. We willen in de buurt van de Beresteinlaan. Dat staat op dit moment een gebouw leeg. Dat is precies midden in het gebied waar zeg maar, onze ouders wonen. Dus het is heel erg logisch dat je in zo'n gebied waar een concentratie is van ouders, van onze doelgroep, dat je dan een hoog percentage realiseert. Dat is tussen de moskee in Evran en de moskee An-Noor in. Dus 2 belangrijke moskeeën, daar zitten we dan met ons vestigingspunt, zouden we tussen zitten. Dus het is heel erg logisch dat je ook om die reden een goede score haalt. Een derde punt is, reagerend op dat verschil tussen 4,8 en 11, is dat als je kijkt naar het aantal 0 tot 4-jarigen in dat gebied, in Eskamp, dan is het aantal kinderen tussen de 0 en 4 jaar groter dan in Stadsdeel Eskamp. Dus het is logisch dat er meer kinderen zeg maar in Eskamp aangemeld zullen gaan worden dan in het centrum. Dus dat zijn onze 3 reacties. De eerste is dat wij hier niet verder kunnen groeien. Daarbij opgemerkt dat we de op één na grootste school zijn in het Stadsdeelcentrum. Alleen onze wereld is groter. Het tweede punt is dat we met onze potentiële vestigingslocatie daar heel gunstig zitten voor wat betreft de doelgroep. We zitten er midden tussen 2 grote moskeeën in. En het derde
opmerking daarbij is dat de 0 tot 4-jarigen groter is in dat gebied, het aantal, dan in het stadsdeel Centrum. Dus ook om die reden vinden wij die 11% niet onlogisch. Maar dat is helaas niet de reactie van de gemeente. Bütün altyapıyı hepsini hazırlamıştık. Biz bir anket yapmıştık resmi olarak. İkinci kendi çabamızla bir toplum içinde bir şey yaptık. Orada 500'e yakın bir içeri müracaat geldi bize. Siz burada okul açarsanız size şey yapacağız. Biz kendi kendimize dedik ki bu tamamdır, bu müracaatı belediyeye başvurduk. Böyle başvurduktan sonra belediyenin şöyle bir şeyi oldu. Belediye bizim şu andaki bulan potansiyelimizi ve oraya şey yaptı. Dedik ki şu anda sizin bulunduğunuz yerde normalde 4.8 sizin okula talep vardır. Orada %11 ise bu gerçekçi değildir bu araştırma. Yani bu araştırma normalde resmi bir kuruluş, üniversite aracılığıyla olmuş, bunların kendi araştırması değildir. Dolayısıyla bunların bir etkisi de bu araştırmada olmaz. O zaman bu doğru değildir deyince biz de buna itiraz olarak dedik ki birinci olarak şu andaki olan mevcut binamız bizim kapasitemizi kaldırmıyor. Dolayısıyla biz ikinci bir yeri almışız. Geride birçok insan, birçok çocuk talep vardır, bekletiyoruz. Ve dolayısıyla bizim şu anda aradığımız yer aslında orada, o bölgede tam istediğimiz yer. Orada 2 tane cami var. 2 cami arasında şu anda boş olan bir bina var. O binadan dolayı da biz istiyoruz ki orada şey yapalım. Mevcut olan binamızda biz artık fazla öğrenci alamıyoruz. Dolayısıyla bizim şey yapamıyoruz. Yükselemiyor yani bizim seviyemiz öğrenci olarak. Şu anda şunu da söyleyelim. Bizim Denar çevresinde en büyük okullarından biriyiz ilkokul olarak. İkinci olarak bizim seçtiğimiz bölge tam bizim istediğimiz bölgeydi. Üçüncü olarak da orada 0 ile 4 arası büyük bir talep vardı. Dolayısıyla belediyenin aslında bu itirazı da yerinde değildir. Çünkü oradaki o talep %11'i buluyordu. Yani biz şu anda dedim karar ne durumda? Karar dedi şu anda belediye buna itiraz etmiş, kabul etmemiştir. Biz hukuki olarak buna karşı duracağız. Bu devam edecektir. Ta seneye kadar bu devam edebilir. Kijk, het probleem is dat de overheid die over ons moet oordelen, die over onze aanvraag moet oordelen, eigenlijk ook weer partij is. Omdat zij de openbare scholen vertegenwoordigen. En wij natuurlijk een concurrerende positie hebben ten opzichte van die openbare scholen. Kijk, veel van onze mensen brengen hun kinderen nu nog naar het openbaar onderwijs. Ja. En wij zijn dus, zeker als we zo sterk groeien en eigenlijk beter onderwijs leveren dan zij, zijn wij een concurrent voor het openbaar onderwijs. Kijk, bijvoorbeeld de Gelderlandschool hier in Eskamp, waar wij naartoe willen, dat is een slecht presterende school, waar heel veel van onze kinderen zitten, van onze doelgroep. En er zitten heel veel Turkse kinderen. Die op dit moment eigenlijk een deel daarvan graag hier naartoe zouden willen gaan. En dat is natuurlijk een heel lastig dilemma voor de overheid om daar een objectieve keuze in te maken. Want ze zijn enerzijds partij, want die openbare scholen zijn hun pakje aan. En anderzijds moeten ze over onze aanvraag van een bijzondere school beslissingen nemen. Sorun şu aslında. Devlet şu anda bize zorluk çıkmasının sebeplerinden birisi de bizi kendisine rakip görüyor. Kendi okulları vardır. Bir de biz özel okuluz. Biz özel okullarımız onlarınkinden daha iyi olunca adamlar bu konuda ne yapıyor? Bile bile bilinçli olarak zorluklar önümüze çıkarıyor. Şu anda başvurduğumuz yerde orada bir okul vardır. Çok kötü bir şekilde idare ediliyor veya idare demeyelim de çocukların seviyesi, eğitim seviyeleri çok iyi değildir orada. Dolayısıyla devlet bu konuda bizi kendisine rakip görüyor. Yani rakip gördüğü için kolay kolay bize de kanunsal olarak hak vardır ama bunlar zorluk çıkarmaya çalışıyorlar. Nou ja, kijk, ik hoop natuurlijk, inshallah, dat de minister, dan wel de Raad van State, objectief naar onze aanvraag zal kijken. En ook rekening zal houden met de belangen van onze doelgroep als het gaat om het zelf ook kunnen creëren van een goed stuk onderwijs.
We bewijzen ons daar nu al 5 jaar in. We scoren al 5 jaar boven landelijk gemiddeld. Naar mijn mening moet kwaliteit tellen. En dat moet de doorslag geven. We hebben hier een onderwijskundige methode ontwikkeld in deze school, die heel erg goed voldoet voor de kinderen die wij binnenkrijgen. En veel van onze kinderen die komen eigenlijk beneden het gemiddelde niveau binnen als 4-jarigen. En wij weten ze op te werken tot boven dat gemiddelde gedurende de periode van groep 1 tot en met groep 8. Nou, naar mijn mening moet dat gehonoreerd worden. Maalesef diyor, bu konuda devletin okulları çok güzel eğitim vermemelerine rağmen bizim birçok Müslüman kesim çocuklarını bu okullara gönderiyorlar. Bu da aslında belediyenin bir noktada kolunu güçlendiriyor. Eğer ki bizim Müslümanlar kendi okullarını seçseler ki bizim okulumuzun seviyesi, eğitim seviyesi onların kat kat üstünde olmasına rağmen eğer bizim şeyleri seçseler belediyenin eline daha az bir şey düşer, bizimki imkanlarımız daha olur. Son olarak da şunu söyleyeyim, ben ümit ederim ki bakanlık ve ilgili kurumlar bizim müracaatımızı iyi bir şekilde, olumlu bir şekilde kale alacaklar. Çünkü 5 yıldır biz ülke seviyesinin üstünde bir eğitim şeyimiz vardır. Bu ülkesel olarak yapılan o genel imtihanda. Dolayısıyla bizim bunu da devletin görmesi ve bizim eğitimde başarılı olduğumuzu görmelerini bu konuda önümüzün açılması gerekir. Çünkü şu andaki mevcut olan durumumuz hakikaten yer olarak bizim sorundur. Gelişme noktasında yapamıyoruz.